Dordrecht. Een stad met een rijke historie en een prachtige toekomst. Een stad waar je je veilig voelt, iedereen gelijke kansen heeft en duurzaamheid vanzelfsprekend is. Een stad die groeit en bloeit omdat groen er de ruimte krijgt. Waar mensen prettig wonen en werken en bedrijven zich graag vestigen. Daar gaan we als nieuw college voor. Dit zijn de 5 focuspunten uit het politiek akkoord. We bouwen 4000 nieuwe huizen. Woningen voor studenten, starters, gezinnen en ouderen. Voor Dordtenaren en voor mensen die in onze stad willen komen wonen. We bouwen voor iedereen, maar de focus ligt op betaalbare huizen. 30% van de nieuwbouw bestaat uit sociale woningen. We gaan voor een groene stad met veel verschillende planten en dieren. We verbinden het groen tussen de wijken. Zo ontstaat een echt stadspark. Dordtenaren kunnen straks nog meer genieten van het groen en het water in onze stad. We helpen huurders en woningeigenaren met energie besparen, samen met corporaties en energiecoaches. En we steunen bedrijven die over willen stappen op schone energie. In Dordrecht moet iedereen mee kunnen doen, wat je achtergrond ook is. We investeren in het onderwijs. In Dordt kun je doorleren op mbo en hbo. We gaan door met de aanpak Samen tegen armoede. Mensen met een laag inkomen ondersteunen we. Er is goede zorg voor wie dat nodig heeft. Bewegen en sporten is gezond, dus stimuleren we dat. We maken extra geld vrij voor sport. Onze oudere inwoners blijven graag zo lang mogelijk zelfstandig en fit. Een goede woonomgeving helpt daarbij. Daarom bieden we ruimte aan nieuwe woonvormen. In Dordrecht kun je niet alleen fijn wonen, maar ook werken. Goede bedrijfslocaties en vakbekwame medewerkers trekken bedrijven aan. Opleidingen sluiten goed aan bij de vraag van werkgevers. De economie in Dordrecht vernieuwt en is gericht op de toekomst. Lokale ondernemers geven kleur aan onze stad. We ondersteunen hen zo goed mogelijk. Dordrecht is een levendige stad waar veel te beleven is, met volop evenementen, horeca en musea. In Dordt voel je je veilig thuis. We blijven criminaliteit aanpakken. Er komen meer handhavers. Zij zijn zichtbaar en aanspreekbaar in de stad. Dordrecht blijft goed bereikbaar, met de auto en het openbaar vervoer. In de stad zelf wordt lopen of fietsen vanzelfsprekend, veilig en comfortabel. Voor de auto blijft ruimte, maar parkeren gebeurt meer aan de randen van de stad. Meer groen en minder auto's in onze mooie binnenstad. Dit is ons akkoord. We gaan onze plannen met de stad en gemeenteraad uitwerken en uitvoeren. Want de toekomst van Dordrecht is van ons allemaal. Samen bouwen we aan een sterke en groene stad. Samen maken wij Dordt.